Frost. Aaien. Haast. Goeiemorgen. Een nije dag. Een nije vlog. Zeg maar hoi. Dus de joet vloggen. Dus zeg maar een nije dag, een nije vlog. Dank. Zaken krijgt me squallen en ik zal even dwanen met het ontbijt van Ildo en van Mem. Zullen we zien wat we meidje? Kom eens uit. Ildo krijgt lekker een stukje ballen met leverpastei en Mem krijgt havermout. Met racientjes en appel en walnoten en een beetje knielroer. Appel. Ja, appel, ja. Dus toen had ik een stukje appel. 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 Nou, snijd me lekker een appeltje voor die. Zo meid, ik is toen vast beginnen. Zo. Vast een beetje op. Nou, hij is nog net op, maar malkaars. Zo. Lekker eten. Nou, en ik hoor de laatste 2 dagen weer wat eten binnen, dus dat is heel mooi. Ik merk dat dan de energie ik vat echt omheen zit. Maar ik doe wel wat rustiger om met eten. Dus nou, ik ga zaken dus nog wel naar squallenbracht. Hoe lekker. En nou ja, dan ga ik daarna even echt een beetje rustiger om te eten. Dus als dat kind, dan doe ik dat. Als met alles zo hut. En ik denk, ben heel bewust van wat ik eet. En liet een beetje per keer en wat vaker op een dag. En dat gaat eigenlijk wel heel goed. En ik moet heel eerlijk wijzen, de piltjes tjin misselijk hier te helpen. Echt heel goed het tjin, merk ik. Ja, als je misselijk bent, dan ga je geen zin in eten vanzelf. Dus ja, dat gaat eigenlijk heel best. Nou, dit ziet er goed uit. Ik zal even een appeltje van mezelf schillen en een van Ildo. En dan denk ik lekker eten. Ildo had de appel of de bal al op. Krijg je nou een appeltje? Hoe is het net? Wat was het? Deze is kruien. Zo, die is voor die. Nou, en ik ga hier dus havermout met een beetje malken. Ga ik juist in de koelkast zetten en persimmon. Dan kent het een beetje wellen, zeg maar. En van de morgen dan doe ik dat even, ja, 4 minuutjes even een beetje warmheidje. Dan wordt het wat dikker. Een appeltje erdoor, wat walnoten erdoor, nog wat racine erdoor, nog een beetje kaneel. En wat echt wel lekker is, is nog een beetje honning. Hè, dat het iets zoeter wordt. Alleen nog mijn honning is afpleiten of op. Ik weet het net. Hier meen ik nog wel gewoon, maar ik ben bang dat die per ongeluk bijrek is. Dus geen honning, joh. Maar ik vind het zonder honning echt wel lekker. En ik ga nog een glaasje met vitamine C, zodat mijn ijzertabletten wat makkelijker opname bloed. Dat zie ik ergens lezen, dus we doen maar wat goed lijkt het nou. Een beetje vet en zonger. Dus wij gaan lekker ontbijten, jullie. Nee, maar wel lekker, dat denk ik. Dat is iets wat lastig, hè? Als je met het zelf wil. Oeh, ben je er? Zak in dek. Oh. Anders een skaaltje, hè? Hé, doe dat. Het is misschien wel lekker dat dit eruit zit, jongens. En weet je wat ik zelf altijd vind? Dat het een beetje pruurt naar je... Ja, een beetje appeltaartachtig. Dat is altijd goed, hè? Zo is een slimmering dan, ja. Goed zo. Ja, ik moet daar even 3 cadeautjes inpakken. Voor 2 jongetjes het zaak familie een feestje van. En hoe 2 weken had er nog een feestje. Ik wil die mameltje wel kocht, hè. Maar ik denk dat pak ik ze voor alle 3 in, dan is dat maar klaar. De zaken had nog heel mooie knutselwerkjes maken op squallen, die wil ik je maar even zien laten. Van een beetje de cadeautjes en de squallen brengen naar zaken daar. En die gaat dan voort mij naar het feestje. En op de Nijmegen ging ik met Mem en mijn zus en mijn zusje naar de sauna. Yay, super sunny. En dan is Jelke bij Ildo en als het goed is met zaken op een Nijmegen werd thuisgebracht uit het feestje. Dus dat is een beetje de planning. Geen hele drukke ding, gewoon een lekker onpieldijken. Dus ik neem je mute bij mij via het net te abonneren en te liken. Zo, het ontbijt achter de kiezen. Het moaasbrachtje.
Ik zal je even chillen wat ik vaak cadeautjes uitzocht hier van de jongens. Het ben toevallig alle 3 jongens, dus ik wil dat je me even zien. Ik ga het je lezen. Maar ik wil het even inzetten zien. Een hele mooie tas, daar kan het in. Dat is wel handig voor die ben om het mij te tillen. Dus dan zit overal, dus daar giet het aan in. Mooi pakpapier. En een kaartje. En alle 3 jongens ben gek op voetbal, dus een mooi voetbalkaartje. Ik ga een fidget jaren. Ik kies lekker poppen. Zo lekker. Oeh. En ja, hoe heet dit? Daar kies de bal vangen. Hier, dat zit een klittenbaan op. En natuurlijk een boek. Zaken zijn favoriete boek. Taaien. Nou, en zat ik nog vaak, is het superleuk om een boek cadeau te gaan. Maar ja, dat vindt Zaken, die vind ik leuk om echt cadeautjes te gaan. Dus hier een beetje saunjeren. Ja, een boek. En dan even een kleinigheidje erbij. Ja, als je Zaken weer helpen, maar dat is er juist net meer van kamer. Dus ik zei het je Zaken. Ik maak het wel even kleer. En dan breng ik het vanmiddag wel op squal. Dan hoeft het direct net mijn om te zorgen. Ildo had een mooie tape. Ja, ik heb aan mijn broeken, hé. Ik heb het mooi verstapen. Tjoch. Wat zei ze dan? Tjoch. Dus even zien. Zullen we beginnen met het boek inpakken? Het boek eerst. Tadaa! Alle cadeautjes met inpakt. Kaartjes mag ik even schreeuwen, maar ik ging eerst even om een bakje koffie en even de beestjes van mijn Ilda. Die had er nog een beetje, dus we gaan eerst even lekker naar boeten. Even een stukje kuieren, een bakje koffie en de beestjes erop. Ik neem je maar. Lekker bakje koffie. En Ildo en Famke ben lekker aan het boordje. Wat hebben we daar? Laat me zien, wat domme. Is dit zo leuk? Ildo probeert het een beetje na te doen aan Famke. Hey. Wat doet Famke? Kan Famke zo goed gymnastiekje? Laat me nog eens zien, Famke. Hoe doet ze dat? Ildo ook? Hey, oh! Smeervoet! Smeervoet! Ja. Nijfros. Oeh. Daar zou zitten. Nee, nijfros. Ja. Ja, men moet er net echt op, hè? Nee. Men trekt je maar een make-up. Wow. Nee. Dadai. Frost. Frost. Hoi. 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 Hey, hoi, dat was zo zwaar. Hey, hoi. Hoi. Wat is dit? Is dit de trein? Wat haast? Oh, ja. Tassen mij. Ja. En dan kan je hier zitten. Maar je kijkt nog mij in de trein. Ja. Tjoek, tjoek. Ildo. Oeh. Houtje. Helpen. Oh, wil het net? Mag ik helpen? Een beetje lastig, hè? Wat helpt je goed, Famke? Klaar. Klaar? Klaar. Een nijfros. Nee. Een nijfros. Een nijfros. Nee. Een naaierij. Een koester. Een naaierij, lekker koesen. Oh, lekker. Gaan we naar de geitjes? Ja, dat gaat. Gaan we achter Famke, Hilda? Gaan we naar de geitjes? Ja, de ballen van die. Ik heb ballen voor
Freddy! Lekker, lekker! Ja, kom mee. Nou, wie maakt de hond dat, denk ik? Denk je net? Ze kun je niet komen, toch? Ja, kom mee. Ja, Famke ballen voor die. Kijk, ja. Oh, kist de knietjes ik wel aaien nou? Aaien. Lief, hè? Hi, knietjes. Waar best? Hey, moesje. Hoi. Ik zit naar een wetterjan en dan ben we klaar. Zo, alles klaar. Zullen we nou, knietjes? Dodo. Tot morgen. En morgen. Famke, een keer wat sneller, Hildo. Doei. Famke, jij gaat niet mee. Doei. Nou, we zijn weer thuis. Ik zal de kaartjes naar je krijgen en de cadeautjes erin. Weer echt super gezellig. Hildo had een mooie met Famke water, dus kwam heel mooi uit. Een mooie bal zit er dan. Die jongen wil je helemaal sier met voetbal heeft. De cadeautjes ben klaar. Als zaken vanmiddag uit school komt, dan breng ik die even naar mijn tuin. Dan denk ik dat er een hele leuke idee had. Zaken gaan wat naar je knutselwerkjes op squallen maken. Een mandelen, maar die worden nog verder aanmaakt. Maar die zijn nog niet helemaal klaar. En dit wie Vincent van Gogh zijn sleepkamer. Dus die moet ik eigenlijk even ophangen. En een echte zaken Mondriaan. Dat is een beetje dubbel niet zeker, maar... Gaat wat raar in de tas zitten, maar nou, even wat tekening erop. Vind ik altijd wel leuk. Zo. Ga die een bordplakje. Oh, ze lezen op die hier, tja. Lees op het blad. Hoe is het net meer? Nee. Nee? Jammer, daar zie je maar in. Waarom het met hem zo op? Die nog. Die nog. Jee, ik wil wel lekker bordje, meid. Ja. Ja, zo kent ik. Die nog. Yeah! Hey. Lekker? Zet hem ze weer down. Zo, dan krijgt Hilda de bal. Die? Zullen we maar weer gooien, hè? Zij hier. Gooien. Hier door. Gooien de bal maar. Oh, nog een keer. Gooien. Oh, bijna. Haast. Ja! Goed zo. Nog een keer? Nou, gaan we nog. Pak door de bal. Like that. Ja. Gooi hem er met je aan. Hatseflats. Yay! Nog een keer? Oké. Doen we nog een keer. Maar is de bal eigenlijk gooien, hè? Ja, zo, huppa. Roeg houden. Zullen we hem zo een keer deel zetten? Ja, is het goed zo, Hilda. Koes doet het zelf zo goed. Oh. Is het hier alweer bij Hilda? Oeh. 1, 2. Oeh. 1, 2. Nou jongens, die hebben een hele leuke man, gewoon Hilda en ik. Ik ga cadeautjes inpakken, lekker ontbijtje gewoon bij Hilda. Hilda had nog mooi met Famke water. We gaan naar de beestjes west. Nou maar bij de piontjes. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill op te downloaden voor op de tablet of op de telefoon. En een nieuwe chitsvlog. Hey ho!